meest belangrijke is dat de sluisdrempel 30 centimeter omlaag gaat. Zodat Workum bereikbaar wordt voor iets grotere schepen. En niet alleen Workum natuurlijk, maar het hele Friese achterland. En daarnaast wordt, als toch de sluis wordt aangepakt, wordt eigenlijk een algehele renovatie doorgevoerd. Het metselwerk wordt aangepakt, de sluisdeuren worden vernieuwd. Het werk aan de sluis in Workum is onderdeel van het Frieske Marre-project dat in het jaar 2000 uiteenzet is. Het Frieske Marregebied wordt van miljoenen aantrekkelijker maken voor het watersporttoerisme. Wij als oerheden pakken die infrastructuur aan, dus wij lezen het er mooi deel. En dan kunnen ondernemers daar weer op inspelen met nieuwe arrangementen voor toeristen, voor gasten. Om mensen hier echt comfort te bieden en kwaliteit en dat ze hier graag lang blijven willen. Nou, en dan doen we het maar ook heel goed, want dat betekent banen, werkgelegenheid en dat hebben we in deze tijd hartstikke nodig. Johan Hoekstra is ondernemer in Workum. Hij is heel blij met de opknapbeurt en zocht in dat de bal nou bij Harren de ondernemers leidt. Ik vind gewoon dat een heel soort ondernemers nou te solistisch bezig zijn. Wat wij dus, en met restaurants heel duidelijk, ik doe en mijn ondernemers hier in Workum dus met elkaar oparbeiden. Want dan, iedereen die bloot op dat moment gewoon hingen. Ze drinken bij mij koffie, ze halen een broodje bij de bakker bij wijze van spreken. En een eindje verderop dan zitten ze weer een drankje te doen. Maar proberen ze gewoon binnen te houden. Ze moeten reclame van elkaar maken. En dan zeg ik op mijn beurt, ik gewoon machinaal. Dan reist het ik. Ja, dat is nog een hele slag die we daarin maken. Er zijn heel veel ondernemers die hadden gedacht wel, maar die voeren het nog net uit. Dat is wel jammer. Hoekstra is in elk geval klaar voor de extra taststream aan toeristen. Zo had hij krijgt een nieuwe stijger online.